zoals je ziet, ik ben op pad met een oeroes. Nog wel wat twijfel. Dit is een hele bijzondere kleur, hè? Een beetje donkergroen. Ik moet die kleur even opzoeken. Weet je, die doen we in teksten onder, want het was een moeilijke kleur. Ik vind het wel gaaf. Ik ga even gewoon een rondje rijden, wat ik er ook weer van vond, van de oeroes. Maar we hebben wel wat plannen nog. Dus blijf deze video vooral even kijken. Maar gaan we ook om jullie input vragen. Want ja, het aan de ene kant super tof, gaaf. Maar ja, het is ook wel weer een beetje gewoon een gepimpte Audi. Oh, dat mag ik echt niet zeggen van Lamborghini en van jullie fans allemaal. Maar dat gevoel hebben we er wel een beetje bij. Dus het moet nog ruiger. Moet natuurlijk ook een stukje rijden. Ja, oeroes. Ik vind het wel knap gedaan. Een aantal zaken echt fantastisch. Italiaans sausje eroverheen met hier Italiaanse teksten. Vreemd genoeg, de Navi en zo staat nog in het Duits, maar goed, dat is instellingen natuurlijk. Maar weet je, hij staat nu de Anima knop, hij staat nu in Corsa, Sport, nou dat spreekt voor zich natuurlijk, maar ook Sabia, zand. Waanzinnig. En natuurlijk qua prestaties, ja, is het snel genoeg, is altijd de vraag. Maar ja, ergens zeg maar voor normale stervelingen kan er absoluut niet over klagen. 0-100, 3.6, 305 km per uur. En dat voor zo'n bestelbus. Hè? Ik bedoel, het is natuurlijk een grote, hoge, zware auto. Hij ziet er misschien maar lekker gelikt en gestroomlijnd uit. En dat is hij misschien wel voor een SUV. Maar nog steeds, waar je wel met 5 man bagage en alle shit erin kan, je kan vervoeren, is natuurlijk een bizar apparaat. Nou, doe maar dan. Die eerste meters wel echt heel snel. Daarna... Heeft hij meer nodig? Heeft hij meer nodig? Ja, nodig. Is het leuk? Ja, dat wel. Maar ja, is het bizar genoeg? Deze Urus gaat naar het volgende niveau qua gekkigheid. Dat willen we ermee doen. Heb jij nou nog suggesties? Kleur misschien, velgen, moeten we iets aan de uitlaat doen, bodykit, die getuned worden of is het wel snel genoeg? Laat het ons weten. Even in de comments en dan nemen we de suggesties mee en dan gaan we kijken wat we kunnen doen. Ik heb er nu wel zin in.